Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Dames en heren, kijkers en luisteraars van Kulturu TV Internationaal, van harte goedendag. Wees welkom bij deze uitzending van deze editie van het Kwakus Zomerfestival in Amsterdam 2026. En dan sta ik hier op de plek waar het gebeurt tegenover de vrouw die ervoor zorgt dat de communicatie op deze plek feilloos moet verlopen. Mooie vrouw, mooie naam, Birgitta. Birgitta, goedendag. Birgitta. Birgitte. Ja. Zie je wel, Birgitte is het. Mijn verontschuldiging. Birgitte, goedendag. Ik heb het gezegd in de aankondiging. Jij zorgt voor de communicatie. Alle lijnen lopen natuurlijk naar jou toe. Hoe ervaar je deze keer, want je bent een paar keer hier al als communicatiepersoon van Laspang. Hoe ervaar je deze keer? Nou, deze keer, het is een beetje gestroomlijnder. Oké. En de algehele leiding zit nu onder Vincent, de zoon van Robba. Oké. Dus ik ben zeg maar belast nu enkel voor de bandjes, inkopen, weet je, en bevoorrading van de baren. Want vroeger deed ik dan alles. Ja. Vroeger deed ik alles. Ja, inderdaad. Maar nu is het een beetje verdeeld, want dan is het niet zoveel meer voor mij. Want anders Ja. was ik echt helemaal uitgeput. Ja, want ik heb Maar je dan was ik meegemaakt. dan links, rechts, daar, Ja. weet je? Rennen, vallen, opstaan. Ja. Dus nu ben ik gewoon echt meer belast voor de bandjes. Ik ga over de bandjes het boeken, weet je, alles regelen met de bandjes. Bevoorrading van personeel. Hoofdverantwoordelijk voor alle inkopen Ja. die wij nodig hebben. Waar botst je tegenop tijdens het Kwaku Festival? Waar loop je tegenaan? Waarvan je zegt van potverdikke me zeg, dit wil ik niet aan mijn broek hebben. Nou, ja, zeg maar soms de communicatie met personeel. Oké. Ja. Dat is troef, hè, maar het zijn zoveel karakters, zoveel mensen. Ja. Je moet 1000 pootjes zijn om iedereen tevreden te stellen, maar het lukt je wel. Ja, het lukt me wel, want ik zeg ze ook van als we aan het chillen zijn, zijn we aan het chillen. Maar als ik aan het werk ben, ben ik aan het werk. Dus daarom vinden ze me altijd een kring. Oh. Maar ik ben aan het werk, want als het iets niet goed gaat, daar word ik verantwoordelijk voor gehouden, weet je? Ja, sowieso. Dus ik heb ze ook uitgelegd van, jullie moeten me niet kwalijk nemen als ik streng tegen jullie ben, maar ik wil gewoon dat alles goed gaat. Dat was mijn volgende vraag. Ben je Ja. streng? Vinden ze van wel, maar als ik aan het werk ben wel. Ja, oké. En dat is het moet wel, professioneel. weet je? Het moet wel, want Ja. anders dan wordt het echt Ja. een zooitje. Want dan wil iedereen, heeft zijn eigen wil en Ja. dit en dat, maar zo gaat het niet. Zo gaat het niet. Het is een Ja. klein bedrijf, weet je? Ja. Ja. Want als je op de witte vloer zou zijn, zou je ook aan die regels houden. Ja. Maar het Dus- is een klein bedrijf, maar met gigantisch grote impact hier op het Kwaku Festival. Ja, wij zijn een van de grootste. Ja, Zonder Laspang is Kwaku niks. kijk eens aan. Kijk Weet eens je, aan, als Brigitte. Ja. iedereen die komt is standaard, de rest reist naar hier. Ja, dat is waar. Ja. Nou, Brigitte, misschien dat we straks weer naar je toe mogen komen. Bedankt voor nu. Ja. En we gaan een beetje rondlopen. En als de ruimte er is, dan komen we weer bij je terug. Is goed. Oké, dankjewel Ja. hoor. Alsjeblieft. Al dus Brigitte, kijkers, degene die, zoals u gehoord heeft, belast is en verantwoordelijk is voor de communicatie hier
op het Kwaku Festival wanneer het gaat om Laspang. Dank u wel. Dank u wel. We gaan even een rondje maken. We komen zo bij de geluidsman, we komen zo bij de keuken en we komen zo bij de dames achter de bar. Om ze te vragen waar ze tegenaan lopen en hoe ze het ervaren hier op het Kwaku Festival bij Laspang. Nu gaan we eventjes een andere locatie opzoeken om andere mensen ook te vragen naar hun mening. Kijkers, hier staan we tegenover of bij twee voorbeeldburgers. Het zijn twee favoriete burgers in Amsterdam, de familie Isaias, de familie D. Isaias. Omgekeerd, D. Isaias. En deze twee mensen die zijn altijd samen, bij elkaar, met elkaar. Voorbeeld voor een heleboel mensen. Meneer D., u bent op het Kwaku Festival, het is nog rustig. Houdt u het een beetje vol? Ja, jawel. Vindt u het leuk? Erg leuk, daarom kwam ik elke weekend hier. U bent iedere weekend hier, hè? Elke weekend hier. En u bent altijd met mevrouw Isaiah? Ja, jawel. Ja. Maar bent u er elk jaar of de afgelopen... Nee, elk jaar kom ik hier. Elk jaar. En elk weekend? Meestal elke weekend. Als ik zaterdag niet kom, kom ik zondag. En u houdt het gewoon vol? Ja, ik hou gewoon vol. Ja, is leuk. Ja. Is leuk. Okay. Als het leuk is, dan kom je. Ja. Wat vindt u het leukste op het Kwaku Festival tot nu toe? Tot nu toe, dit is de leukste tent van heel Kwaku Festival. Van Roba. Van Roba, Laspang. Laspang is de leukste van allemaal. U kan niet? Ik kan niet. Dank u wel. Leuk muziek ook. Ja, dus ik kan niet. Dank u wel hoor. En blijf genieten. Ja, natuurlijk. We gaan even naar mevrouw Isaias. Ja, dat is goed. Oké. Mevrouw Isaias, ik heb net tegen meneer D gezegd, jullie zijn een voorbeeld, jullie zijn altijd gezellig, samen, leuk. Alles wat blinkt is voor oud. Ja? Voor Mooi. Maar jullie zijn iedere week en jullie houden het makkelijk vol. Ja. Tussen al die stoeiende, joelende mensen. Dat is leuk. Ik hou van uitgaan. Oh ja, u houdt, mooi. Je blijft niet achter de geranium zitten. Nee. Wat is het leukste aan het Kwaku Festival voor u? Ja, het doet heel veel bekende mensen. Oké, je komt een heleboel bekenden tegen. Ja, heel erg. Mooi, geweldig. Nou, ik wens u veel plezier vandaag. En Dankjewel. we gaan op u letten. Ja. Geniet ervan. Zo ziet u maar, deze twee stamgasten zijn stomfoetus van Laspang op het Kwaku Festival, dames en kijkers. En deze mensen, ze komen vanaf de eerste dag tot de laatste dag en ze genieten met volle teugen. Mijn cameraman is, want ik vergat hem te introduceren, natuurlijk Dr. Phil Aukie Wit. U kent hem, maar straks meer daarover. We gaan nu verder op pad. Kijkers, hier staan we dan bij een stand dat heet Romee Catering. En we staan tegenover een mevrouw die net bij Romee Catering is geweest. Wat hebt u gehaald? Ik heb een flensje gehaald. Een flensje? Ja, hoe heet dat? Hoe heet het? Oh. Kokosflensje. Oh, eet u dingen waar u de naam niet van weet? Nee, maar ik was even vergeten hoe het heet. Oké, kokosflensje. Hoe smaakt het? Ja, het is heerlijk. Ja? Ik zou echt wel aanraden om iedereen... Een aanrader? Ja, is echt een aanrader. 10 out of 10. Ja? Ja, ik vind het heel lekker. En je bent met gezelschap? Ik ben met gezelschap. Ja? Iedereen vindt het lekker, Dag toch? mannen. Vindt u die flensjes lekker? Ja, heel Ja, heerlijk. Wat kan je tegen die mensen thuis zeggen over die flensjes? Dat iedereen moet pakken Iedereen op moet de aarde mensen en pakken. kopen. Oké, dankjewel. Dankjewel. Eet smakelijk. Dank u U wel. ook. Dankjewel. Eet smakelijk. En dan kan ik het niet nalaten om naar, heb ik begrepen, de mevrouw die verantwoordelijk is. Ja, juist. Dag mevrouw. Romee. Romees Catering. Romees Catering. U zwaait hier de scepter. Ja. Het bedrijf is van mijn zus. Oh, oké. Ja, maar En- ik help mee. Mooi. Ik heb net gehoord dat uw flensjes... Ja,
tongstrelend zijn. Ja, die waren gisteren ook als eerste uitverkocht. Dus heb je nog nooit van die heerlijke zoete flensjes gegeten, moet je hier zijn bij Romees Catering. Het Kwaku Festival is eigenlijk 1 keer per jaar booming. Ja. Sta je er altijd? Ik sta er nu voor de tweede keer, dus ons tweede jaar. Ja, Is die bevallen? ja, Ja? ja Het zeker. belooft wel wat in de toekomst. Ja, zeker. Ja. Wat brengt u aan de man? Allemaal behalve die lekkere flensjes die ik gehoord heb. Roti tacos zijn ook wel bekende roti tacos. Staan we nu voor de tweede keer ook mee op Kwaku. We hebben satéetjes, we hebben wraps met kip erin. En we hebben saté, bitterballen, bakkeljauw pastijtjes en broodjes. Wauw, dat is nogal wat. Ja. Je hoeft geen We honger hebben te ook lijden. nasi en bami, dus ook maaltijden. Ja, dat hè. Ja. En voor wat bent u verantwoordelijk? Voor alles. Ja. Geweldig, geweldig Romee. Ik moet eerlijk toegeven dat het hier een drukte van je welste is altijd. Ja, Wij meestal gaan wel, nu ja. eventjes een ronde maken met je goedvinden. Dus straks heb je geen handen, je hebt het zo druk. Ja, ik heb het straks heel druk. Ja. Maar dan komen we toch eventjes om een shot te maken van hoe druk het wel niet is. Oké, is goed. Afgesproken? Ja, afgesproken. Oké, dankjewel. Dankjewel. Succes hoor. Ja, Dag, bedankt. dag. Goed kijkers, we gaan eventjes zoals eerder beloofd. Ik zie dat ik niet meer in beeld ben, maar we gaan eventjes een ronde maken. En we komen straks weer terug bij Romee Catering. Cheyes. Hoe lees je dat eigenlijk? Cheyes? Hoe lees je dat? Cheyes? Cheyes? Wat? Dat is een andere afdeling. Hoe lees je dit? Wat staat er hier eigenlijk? Cheyes. Cheyes Juices. Cheyes Juices, dankjewel. Ja. Cheyes Juices heb ik begrepen. Zo lees je dat. Is een tongbreker voor mij. Maar ik ga met Dr. Phil, Aukie, mijn cameraman, verder op pad. Festival tot nu toe. Helemaal geweldig. Ja, jullie zien er ook helemaal geweldig uit. Dankjewel. Jullie ruiken lekker, jullie zien er mooi uit, jullie zijn mooi gekleed. We hebben ons best gedaan. Het is gelukt, het is gelukt. Ja. U heeft net wat gegeten, wat hebt u gegeten? We hebben die roti, nee, crispy pomburger gegeten. Ja. Oké. Dat is een burger in de vorm van pom. Oh, crispy pomburger. Ja, het was heel erg lekker. Het is echt aan te bevelen. Mijn arme tong. Maar, Joyce, wat Joyce? en het heeft gesmaakt. Het was Is heerlijk. dit jullie eerste Kwaku-bezoek? Nee, zeker niet. 35 jaar weer. Wauw! Ja. Maar waar bent u geweest die afgelopen 35 jaar? Ja, nou, overal. Ook in Suriname 10 jaar gewoond. Oh, leuk. Ja, en nu weer bijna 9 jaar terug. Terug in Nederland. Ja, Is u ja. niet bevallen in Suriname? Het was geweldig. Nee, iedereen aan te bevelen. De reden waarvoor ik terugkom is eerlijk gezegd onderwijs van de kinderen. Anders was ik daar gebleven. Oh, wauw, super, super. Ja. U bent met nog een vriendin, zus, gezelschap? Ik woon in Sint Maarten en ik ben een Surinamer. Oh, u woont in Sint Maarten, maar u bent in Suriname. En hoe ervaart u Kwaku? Geweldig, het is gewoon Suriname in het klein en het is gewoon fantastisch. Heel cultureel, iedereen heel vreedzaam. Ik vind hier een stuk Suriname terug. Oh, wauw, fantastisch. Ik kan niet weglopen zonder te weten hoe deze prachtige dames heten. U bent? Ik heet Saskia Hokkahin. Oh, mevrouw Hokkahin. Ja. Belangrijke naam in de Surinaamse politiek. Hokkahin, ja. Hè? Ik ben belangrijk. Kijk. U hoort het, kijkers. Assertief tot en met. En u bent? Daar zijn we Surinamers voor, hè? Jennifer Hokkahin ook. Ah, hoe Jersey? Jullie zijn zusters, hè? Fantastisch. Ik hou van jullie nu al helemaal. Ik hou van u. Dank u wel. Ik hou van die hele uitstraling. Dank Echt u geweldig. wel. Ja. En- Maar dan moeten we ook uw naam weten. Oh, ik ben Ra Pengel. Pengel, Een hele oh, rare Pengel. voornaam. Dus Ra een hele- Pengel. Nou, dat is een hele Nou, bekende is die Surinaamse naam. is die hele grote politieke Ja, familie. Pengel. Is ook een We bekende hebben ook een familie. vriendin die Ja. Pengel heet. hoor. Serida Pengel. Serida Oh. Pengel, ja. Oh, ik moet gaan verifiëren wie dat is. Abo. En u bent? Ik ben Helma Hermelijn. Oh, daar, die mensen die auto dingen hebben. Ja, die zijn ook familie, ja. Ja, ik ken Suriname hoor. Je kent Suriname, gelukkig. Bestaat- Gelukkig maar, gelukkig. Isabing, oké, gelukkig. En we Nou, hebben nog een lieve vriendin daar. oh, ze staat... Ja, ze staat alsof ze er niet alsof bij ze bang is. hoort. We gaan nu niet bijten, we koken geen mensen tegenwoordig meer. Komt u maar dichterbij. Ja, goedendag. Ego, Fafi. Goedendag, Klaas Ego. Ja, mooi. Ja, was je idee, ja, we komen graag cheese, is dat
altijd. Ja, jij observeert op zo'n mooi bos er ook in weer. Maar kan je dadelijk dappen? Oké. Zeg, dag vriendin. U bent? Joyce. Dag Joyce. Hallo. Gezellig met een vriendin op stap. Zeker. Uw eerste keer? Ja, het is voor mij de eerste keer hier. En hoe ervaart u het tot nu toe? Gezellig. Ja? Ja hoor. En hoe spreekt u het uit, het Kwaku Festival? Kwaku Festival? Mooi. Dat hebt u naadloos goed gedaan. Ja. Nou, dames, dank u wel. Ik ben ervan overtuigd dat we elkaar weer tegen het... Oké. Fijne dag verder. Dank u vriendelijk, familie Okahim, familie Hermelijn en Koek, Joyce. Familie Koek. Oh, koek. Ja, Nou, koek. dat moet wel lekker zijn. Ja, hè? Ja, koek. Ja, spekkoek, doe. Ja, u ziet het zeer spontane, dames. Heel erg Surinaams. De familie Okahim en de familie Hermelijn samen met de vriendin mevrouw Koek. We gaan zoals eerder gezegd, kijkers, een rondje maken. En we komen natuurlijk zo bij u terug. Dr. Phil en Raap Engel. Kijkers, ja, niet alleen de bezoekers van het Kwaku Festival die de 100 meter in 10 seconden kunnen afleggen, komen hier bij het Kwaku Festival. Natuurlijk komen er ook andere mensen, minder valide mensen, die op het Kwaku Festival komen. En we zijn blij dat ze het huis uitgaan en natuurlijk op zo'n festijn ook achter de présence kunnen geven. En hier een mattie van mij, die mooi boy. Deze man heeft de eeuwige schoonheid. Hij blijft jong. Hoe gaat het, broer? Ego. Ja, lekker gezellig samen op het Kwaku Festival. Ja, natuurlijk. Ja. Het is ieder jaar dat ik hier elk jaar ben je er. Ja, elk jaar. Hoe vind je het eigenlijk? Wat is die magie? Sa e Haruno Kona Kwaku Festival? Wat ik zou zeggen, ik vind het leuk om elk jaar hier te zijn. Ja. Maar wat is die Chori? Sanatori zei Harju. Laspang. Laspang. Nee, Jimmy, omdat ja, zo kan niet alle dematief mis am nog niet echt jaren. Ik kom mensen tegen die ik geen jaren meer gezien heb, vooral schoolvrienden en al dat soort toestanden. Ontmoetingsplek. Ja. En is dat moeilijk ook bij mij man? Ja. Is dat vast en hij wat Ja. is dat niet toch? Zeker. Dat nou is dat niet. En je tantakba of je gaat vroegtijdig je gaat? Nou, ik dat net mee door, dus mij look of ade waka. Oké. Is dat niet? Abu. Kan de mati me play one stone ja zo wat precies, dat ben ik play. Maar naar stone toe. Ja toch. Leuk. Ja toch. Een beetje bezigheid. Kwaku moet blijven. Ja, inderdaad. Oké. Inderdaad. Nice. Nou, mijn wens je boem voor plezier het idee. En we komen elkaar zeker weer tegen op het fest. Zeker weten. Oké bro, lobby. Ja, lobby. Ja, lobby. Ja. Hi. Cool, fa. Takami. Is het op beeld? Kan ik? Kijkers, 2 stappen verder dan waar we net waren. Oké, maak er 10 stappen van. Staan we tegenover een ander begrip op het Kwaku Festival. En dat is namelijk worst. Abrabroki. Zorg en hoop lezen we. En dan lezen we Dodo Kondre. Een begrip ook op het Kwaku Festival. Deze uitbater van Abrabroki, bloedworst, vleesworst, Dodo Kondre. En we staan hier tegenover hem om hem te vragen. Kwaku Festival, deze editie 2026. Van Ego Tangano. Nou, goedemiddag. Ik kan het Ego
ik vind het goed dat het zo gaat, snap je? Ja. Hij hangt van weer af, maar no, ik vind het mooi weer. Dus we gaan klagen en we lopen en we gaan. Ja. Is dit bij de Satra weer nog, bij dit zo denderend? Nee, alweer nog bij de denderend, maar toch wel sanipsa. Is dat toch? Heb je leuk, heb je gezellig, heb je druk mooi. Ik heb taki no temi, maar toch maar actie. Sana koni van worst. Look, ik kon niet van worst. Dat moet je maken. Maar als je naar Asousu tranga. Zolang je Asousu tranga, alles maar ebar Cyril. Maar ik ga Asousu tranga, dat nee. Ik heb het alle worst. Maar even nog maar zet Asousu atra. In af beginnen man. Want dat heb je attractie dit toch. Na Asousu. Normaal, men ziet dat als aan druk in live personeel. Maar men ziet dat je krimpen in Tunzo. Cyril? Je hebt minder personeel nu? Nee, juist niet amore personeel. Oh, en Miloba precies, aan breed, Miloba maar afstand. Ja, het ziet er groter uit inderdaad. Ja. Je hebt de bar aan de zijkant. Oh, dat hoort ook bij Ja, dat hoort bij de... Ja, Abrabroki, de bar is daar en hier is de worstafdeling. Okay. En daarachter heb je de tello-afdeling. Oh, je hebt ook een tello-afdeling? Ja, ik heb ook een tello-afdeling. Oké. Cyril, dit is na zoveelste... Hoe lang heb je het naar Boekbana Kwaku eigenlijk? Nou, ik sta heel lang. Heel lang? Daar gaan we het mee doen. We houden het daar. Ik sta heel lang. Ja. Wat verwacht je deze Kwaku? Verwacht je dat je je investering eruit krijgt? Ja hoor. Als het zo doorgaat, als die voorgaande weken, dan min afklagen. Ben je vrede? Nee, dan ben ik vrede. Mooi. En ik heb mijn klanten erin. Juist. Dus ben ik vrede. Cyril, je gaat live in mijn roep dus maar op voor Konayu of voor Konakwaku of wat dan ook. Mekar alles maar hoe Konakwaku en hoe Koluku voor Dodo Kondre zorgen op Abrabroki. Want daar heb je de lekkerste worst, de mais en ook de drinken, vooral agember. Oh, agember tranga. Ja, maar tranga. Moet je batra yanga ook hier dat we testen. Gratani. Ja? Dankjewel. Moet langer batra dat ons reform takken. Gratani. Wacht even, maar ik ga batra even. Dat we dringen dat we takken samen. Kijkers, terwijl we wachten op Cyril, want hij gaat een batra gember voor ons halen. Zodat wij kunnen proeven, dat we kunnen vertellen wat we ervan vinden, hoe het smaakt. En wij zijn, Dr. Phil en ik zijn twee kritische mensen. Met twee fijne tongen. Dus wij gaan u vertellen zo meteen hoe de gember van Dodo Kondre van Cyril smaakt. Cyril, dankjewel voor nu. Je mag op Benjamin, kom Tessie. Cyril maakt nu de gember open. Cyril, je hebt niet gejok. Het is lekker. Het is lekker, hè? Het is heerlijk. Ook de Marcusa, gember Marcusa, is de beste jatapavel. Oké. Mine kanga jepe bresani, te kom. Maar actiesma. Ik ga actiesma. Daarom met de uitroep van gember. Adisi, midden zeker. Het is zeker, ja. De trouwens maar actiesma. Ik ga actie. Ik ga actie. Dat de best met je nodig. Dankjewel. Oh, dankjewel. Succes hoor. Ja. Dank je. Kijkers, met een heerlijke gember in de hand. Namens Dodo Kondre Cyril gaan we verder. Dank je. Tot later. Dank je wel. Kijkers, en hier sta ik tegenover dus de Abrabroki tent. Waar je worst en allerlei dingen kunt halen. Maar ik sta tegenover een hele bijzondere dame. Een hele belangrijk, nou in ieder geval interessante dame. Interessant persoon. Want ik sta tegenover de dochter, of de dochter, kleindochter, ja. De kleindochter van een van Surinames grootste voetballers aller tijden. Ja, u hoort het goed. Een van Surinames grootste voetballers aller tijden, namelijk Michael Kruijn. Ja, Michel Kruijn. Ja. Michel Kruijn? Michel, ja. Oh, Michel. Ja. Michel Kruijn. Ongelooflijk maar waar, ik loop er tegen het lijf. En ze is hier op het Kwaku Festival. Zeg, dag mevrouw Kruijn. Ja, welkom. Ja, leuk. Ja. Ik wou zeggen welkom maar. Ja. Welkom hier. Ik ben verrast, ik vind het geweldig. Je ziet er prachtig uit in je gewaad. Hoe is het met je? Goed, heel goed. Ja, leuk. Ja. Heerlijk om hier te zijn. Het Kwaku Festival, leg me uit, wat trekt jou naar het Kwaku Festival? Ja, het is gewoon elke keer weer een feestje. En alsof je heel even op een mini-vakantie gaat naar Suriname.
Gewoon met je eigen mensen, met je eigen energie, met je eigen blijheid, lekker eten, de geuren. Ja, gewoon heerlijk. Ben je vaak op vakantie in Suriname? Laatst het niet meer zo vaak, maar vroeger wel. Vroeger ging ik wel vaak. Met je vader, met je grootvader? Ja, met opa Michel ging ik heel vaak. Ja. Ja. Lekker naar de waterkant en lekker naar het Kamperveenstadion. Ja. Weet je, er gaan geluiden, we gaan nu internationaal. Mensen kijken en luisteren naar ons. Dus er zijn geluiden die willen dat de helden van vroeger geëerd moeten worden op een structurele basis. Oh, dat is wel mooi. Ja, en zou jij dat omhelzen als men een beroep op je zou doen om in ieder geval permanent iets over je grootvader te vertellen, zijn voetbalcarrière in Nederland? Ik zou het heel graag willen, Ra, want het is me ook al eerder gevraagd om misschien een soort van biografie te schrijven. Ja. Ik ben ook schrijfster en ik zou heel graag iets willen schrijven, maar wat ik ook wil meegeven, vooral een nieuwe generatie voetballers. Ja, praat met de kijkers. Ja, wat ik echt wil meegeven, vooral voor de Surinaamse jongens, die het zo goed hebben gedaan, maar niet alleen de Surinaamse jongens, maar iedereen die in Nederland wordt en voetbalt. Als je te maken krijgt met racisme of gekke dingen zoals in het voetbal, laat ze gewoon een poppie ruiken, dat zijn mijn opa altijd. Scoor gewoon en win gewoon voor je ploeg. En sta erboven. Want weet je wat, het is gewoon puur jaloezie. En dat is wat ik wil meegeven. Dat is een heel belangrijke boodschap, Ra. Ja. Want de jongens van vroeger hadden ermee te maken en nu ook. Maar het is puur gewoon de angst voor het onbekende en voor de sterke Surinaamse voetballers. Ja. Dus laat je nooit uit het veld slaan, om met voetbaltermen te spreken. Ja. En blijf gewoon die power hebben, want Nederland heeft je nodig. Suriname heeft jullie nodig. En iedereen daartussenin heeft jullie ook nodig om te laten zien dat we gewoon veel verder zijn dan dat, Je zeg klinkt maar. als een mental coach. Ja, nee, ik vind het belangrijk. Ik vind het belangrijk, deze boodschap heeft me ook maar altijd meegegeven als voetballer. Oké. En vandaag de dag hebben de jongens nog steeds mee te maken. Maar ik heb gewoon zoiets van nee, ze moeten gewoon sterk blijven en trots zijn. Heel trots. Ik ben in ieder geval blij en trots dat ik je mag leren dankjewel, kennen. dankjewel Ra. Hele fijne dag. Dankjewel, eens gelijk. Dank je. Allemaal, tot de volgende keer. Oké, tot de volgende keer. Fijne dag. Doeg. En zo zie je maar, het Kwaku Festival is goed voor vele dingen. Je loopt zomaar de kleindochter van Michael Kruijn tegen het lijf. Mijn god, dat is toch fantastisch. Het is super en ik voel me vereerd. Dankjewel. Dankjewel. Een dikke brasa. Kom je straks naar Lasbach, gaan we lekker dansen. Is goed, ga zo dansen, ja? Oké, is goed. Okay. Staat. Ja. Waar is je moeder? Oké. Doei. En dag moeder, dat is dan de moeder. Dat is dan de moeder die nooit op de voorgrond komt, maar vandaag hebben we er wel te pakken. Ja, je hebt me zeker te pakken. Ja, je bent gezellig met uw dochter op het Kwaku Festival. Heel gezellig. Hoe vindt u dat? Helemaal geweldig. Leuk hè? Ja. Bent u er vaker? Nou ja, tot nu toe al ieder jaar eigenlijk. Ja, al jaren en jaren. Op het oude veld nog. Oh ja? Dat ken ik, ja. Oh ja, natuurlijk. Zo tijdens het voetballen en zo. Precies. Oh, geweldig. Precies. Oh, maar tot slot, wat is die magie, die koning? Wat brengt u hier? Het brengt je een stukje van thuis. Ah, leuk. Ja. Fantastisch. Thuis. Ja, dank u wel. Ja. En veel plezier hier. En u ook een fijne dag. Dank u wel hoor, dank u. En dat is dus de moeder van natuurlijk de kleindochter van Michael Kruijn. En u hoort het, ze is blij om hier te zijn. Ze is er altijd, zegt ze. En ze geniet ook van, afgesproken, van de Surinaamse vibe. Ja. Dag dames. Dag meneer. Mag ik u wat vragen? Ja hoor. Wat zien jullie er prachtig uit? Nou, dank u wel. Dank Wat u wel. een prachtige kleding. Mooi hè, de kleine ook Ja, hè? die kleine ook. Ja. Waar komt dit? Is het gewoon mode of is het een bepaalde cultuur wat u uitdraagt? Hoort het bij een bepaalde... We hebben het vorig jaar hier op Kwaku gekocht. Wauw. Bij een dame daar hier in het laatste straatje. U ziet er echt schitterend uit. Dank u wel. En vorig jaar was u er. Is dat de aanleiding geweest om dit jaar weer te komen? We komen elk jaar meneer. Wauw. Jazeker. Maar ik vind het jammer
Oh. Ze wilde weglopen. Ze is boos dat ze niet mag weglopen. Oh nee. Maar wat is de magie van Kwaku? Wat haalt u naar Kwaku toe? De muziek, de gezelligheid, het samenhorige. Wauw, leuk. Het eten niet? Het eten ook, zeker. Nou, als u een boodschap... we zijn Cultura TV, dus Cultura Televisie Internationaal. Als u een boodschap voor de kijkers thuis hebt, mag u het nu doen. Er wordt nu naar u gekeken. Kom allemaal naar Kwaku, het is het waard. Dank u wel. Dank En je u bent wel. moeder en dochter? Nichtje. Oh, nichtje. Dochter van mijn broer. Jullie zijn mooie mensen. Dank u wel. Alsjeblieft, dank u wel hoor. Dag. Nou, terwijl die kleine helemaal in het zand ligt te rollen en te protesteren. Kijkers, kijk maar. De moeder heeft haar handen vol aan haar. Ze wil rondlopen en rondrennen. Maar dat is het effect van het Kwaku Festival natuurlijk. Dat blijf je behouden. We gaan natuurlijk verder. Oh ja, Dr. Phil. Ik wilde graag... Ik zie daar een hoop vlees. Hallo. Hoe gaat het hier? What? Hoe gaat het hier met jullie? I understand English, yeah? How are you doing here? I'm good, we're good. Is the Kwaku Festival, is it nice for you? It's nice, we are studying and having fun at the same time, so yeah, it's good. That's unique. Yeah. What are you selling? We are selling suya, gizzard, and tilapia fish. You're now live on television, Cultura TV. So tell me what the magic of Kwaku is for you. The magic of Kwaku. For me, it's fun. It's a place that you will come and meet your old friends, family that you have not seen for long, and also have fun. Yeah, eat and also try different kind of food. So yeah, it's a good place. Yeah. So I invite everyone to come and have fun and eat different kind of food. Yeah. I have two more questions. What kind of... This is a cape. This is cape, yeah, chicken and goat meat. Yeah, and it's very nice. So I want you guys to try some. Yeah. And my last question is, what's your name, please? My name is Joy. Okay, Joy. Yeah. Thank you. And I'm coming to taste your goat meat. I'm waiting for you. Yeah, sure. Thank you. Yeah. Kijkers, u hoort het. Joy zegt wat ze verkoopt. Ze zegt wat de magie van het Kwaku Festival is die saamhorigheid en die combinatie van plezier, van muziek, van dansen en eten en familie ontmoeten, mensen ontmoeten, familie maken. Kleur speelt hier geen rol. Dank u. Joy. Joyce, can I taste a piece of the goat meat? A small piece, just like that. Can I have a piece of the goat meat for you? A piece of the goat meat? Can you cut it? Yeah, thank you. So take care of the goat and then the party continues. If you lost the Nou, Dr. Phil. Ik heb een stukje geitenvlees, dat smaakt goed. Moet jij ook een stukje? Nou, het is een aanrader hoor. Het smaakt hartstikke goed, Dr. Phil. We gaan verder.
Zo. Oh. Nou, ik voel me bijna geroepen om met u mee te dansen. U geniet. Ja, ik geniet ontzettend. 4 keer per jaar ga ik helemaal los. 4 keer per jaar, hè? Dat zijn de 4 weken van het Kwaku 2 dagen. Ja. En u bent Amsterdamse? Nee, dat niet. U komt niet ik ben Surinaamse. Oké. Surinaamse, meneer. U woont in Nederland? Ik woon in Nederland. En waar dan? In Utrecht. En Maar ik ben Surinaamse. Ja, oké, dank u. En u laat het niet na om het Kwaku Festival te bezoeken? Ieder weekend ben ik hier. Fantastisch, Ja, fantastisch. ja. En ik zie u dansen, u bent een vrolijke vrouw. Zeker, u danst niet. Ja, zeker dans ik ook Dan wel. misschien hoe u danst. Kijk. Dank maar u wel. wat is de magie van het Kwaku Festival voor u? Alle culturen bij elkaar die één worden, samensmelten tot één. Waar kunnen we nog meer één zijn? Alleen in Suriname en op Kwaku Festival, toch? Daar zijn we toch één? Wat een en uitspraak. zo zou het altijd moeten zijn. Zo zou de wereld eruit moeten zien. Kijk, iedereen lacht, iedereen geniet. Je ziet alle kleuren bij elkaar. Jong, oud, alles door elkaar. Allemaal één. We genieten van hetzelfde. Prachtig, prachtig. Tot slot Ja? ga ik u vragen om de mensen thuis even nog een keer aan te spreken. Dat wat u net gezegd hebt. Zo mooi. Zeg Ja, u tegen de kijkers. mensen, we moeten gewoon... Dat is uw camera. Mag ik aan deze kant staan? Ja, Dit is u de mag goede aan- kant. u Ja. mag aan deze kant. Mensen, we Alle weten kanten zijn allemaal goed, hoe hoor. het hoort. We zijn allemaal goed en netjes opgevoed. We zijn allemaal één. Het gaat om broederliefde. Het gaat om saamhorigheid. En het gaat om genieten van het leven. Kom allemaal hierheen en voel de vibe. En u bent mevrouw? Ik ben Maureen. Maureen, dank u wel. Ja, alstublieft. Dag mevrouw Fijne Maureen. tijd. En we gaan straks daar dansen in de Ja, tent. we gaan los. We gaan los. Ja. Dank u wel. U hoort het, kijkers. We zijn één en het Kwaku Festival is de plaats om die eenheid te demonstreren, zegt mevrouw Maureen. Dus ze zegt, kom allemaal hierheen, kom allemaal naar het zomerfestival op Kwaku. En daar kunnen we één zijn. Al is het voor maar 4 weken. Morgen, dus vanaf vanavond zeg maar, wordt het de hele week uitgezonden. Als we de cameraman goed betalen tenminste. Doen hè? Ja, dan. Ja, je bent mooi hoor. Oké. Dr. Vel, deze mensen. Mekko, even. Wacht even. 3 seconden, Jim 3 seconden. Ja. Nou, wat kan ik? Ja. En kijkers, we lopen hier een paar reusachtige mannen tegen met kinderwagen, met hun eten. Ze zijn zo geconcentreerd op hun bord. Heerlijk. Oh. Wat eten jullie? Wat eten jullie? Ik weet het niet eens. Maar het is kip. Ik denk Het het is wel is kip. kip. Het Ja, is wel ik denk kip. het is kip. Maar hoe vind je het Kwaku Festival? Ik vind het gezellig. Leuke mensen. Allerlei culturen hier. Dus ik vind het mooi. Ik vind het mooi om te zien. Prachtig. En is dat jullie eerste keer? Nee. Al sinds vroeger al kom ik al hier. Een klein kind. Ja, toch. Ja, Tien komen jullie al hier op het Kwaku Festival. Maar wat is die magie? Wat is dat ding wat je trekt naar het Kwaku Festival? Iedereen komt hier bij elkaar. Het is leuk, gezellig. Gewoon leuk. Iedereen komt bij elkaar eten, drinken. De sfeer, de muziek. Het is echt gewoon voor alles eigenlijk. Oké, dankjewel. Laten we jullie niet langer ophouden. Geniet ervan. En tot ziens, tot snel. Oké, dankjewel. Cultuur TV. Ja, kijkers, u hoort het. De heren die genieten van hun bordje kip met allerlei dingen. Beef. En ze genieten van het zijn op het Kwaku Festival. Nu staan we tegenover andere heren, de familie Kruden. Wat wil je van me weten? Alles wat u me wilt vertellen. U bent op het Kwaku Festival met de Kruden. Dit is mijn eerste dag van deze periode, zeg maar. Maar normaal ben ik elk jaar En u geniet? aanwezig. Ik geniet 100%. Ja? Ik heb ook
ik werk ook nog af en toe. Oké. Ja, dus afgelopen jaar bijvoorbeeld heb ik alleen maar gewerkt. Ja, gespaard Ik voor dacht deze eerst, ja precies, eerst verdienen en dan en dan uitgeven. Dat is wel... money before pleasure, zeg maar dan. Wauw, dat, Dus, dat is een goeie. ja. Zeg meneer Krunen, wat is die magie? Wat sana tori sa e hari kona Kwaku Festival? Nou, samen zijn eigenlijk. Samen zijn. Kemika Kwaku, dan met tanga familie, mati, sang normaal in met tanga de man. Nee. Sabi, matika Kwaku. Nou, wat ontmoetingsplaats. Daar is om mijn dad denkt, ai boy. Dan met tegen de man van. Brada, zo ook kan het no? Nee, bel of zo. Sabi. Dus dat mag je eigenlijk. Ja, 100%. Oké. Ja. U bent niet alleen, u bent met En gezelschap. nu ben ik met Mati. Maar no, voor of dat jij me kan ama me kon jou ook lukken zelfs. Amatari ko lukken. Me lukken de mooi pas pa mij. Dat wel. Dat wel. Alle kasara na daga nga olam taku. Hallo. Dat is een randa gulu. Atenya taku waktu yo si dadelijk. Dat je waktu tu ya si dadelijk. Domina sarawak. Dat dadelijk ben ik ook voor me si manga Holland toe. Was power. Ame badio. Oké, maar je geniet 100%. Ja. U denkt aan meneer Hercule. Hey, zeg maar man. Ja, meneer Zuma, wie kent hem niet? Meneer Hercule, goedendag. Jullie zijn alle beiden van para. Atro. Meneer Hercule, u bent een goed gezelschap. U geniet? Ja, Abakan na mooi. Zonnig weer. Dus ik ben bij de jongens. Bij de jongens, hè? Bij de jongens. Nee, met die mannen. We maken er een mooie dag van. Ja. Ik heb het net aan meneer Krunen gevraagd. En wat is die magie? Wat is dat ding wat Kwaku heeft, waardoor mensen graag op het Kwaku Festival willen zijn? Kijk om je heen en je ziet van zich, het is gekleurd. Dus een kleuring is jouw aantrekkingskracht teweeg. Dus ja, dan moet je erbij zijn. Je bent er onderdeel van gewoon. Onderdeel. Die meneer heeft gelijk. Meneer Hercule is inderdaad mijn neef. Mijn oma en zijn oma zijn twee zussen. En dat mag de wereld weten. Heren, dank u wel. Ik ga jullie ontzettend veel plezier toewensen. Op Koel. Ja, correct. Ja. En ja, dank u wel. Heren, en heel veel plezier hier. Dank u wel. Ja, dank u wel, neef. En dat is mijn brada. Ja. Omdat man een para mami maakt in beeld. Maar boomba. Maar in beeld zei je dat omdat je... Ja, ik ben dit doen af para jongen al die tijd. Ik woon niet in para. Oh, maar je is van corona. Ja. Ik woon in Korotomok Saksaba. Dossie. Ja. Maar je geniet ook. En je bent een goed gezelschap. Jawel man. Alleen je meldt niet als je in Nederland bent. Maar geen probleem. We komen elkaar op Kwaku tegen. Altijd. Ja. Daarvoor kom ik hier. Oh ja. Oké. Ik vind het leuk. Ik zie diverse nationaliteiten. Prima. Geweldig. Dat vind ik leuk. Ziet er goed uit, dankjewel. Dankjewel man. Ja, goed. Kijkers. Dat moeten kijken. Kijkers, je ziet het, zo gaat het toe op het Kwaku Festival. Losjes, makkelijk, lichtvoetig en niet gestroomlijnd. Nee, we doen het op deze manier. Dat is ook onze manier. Dr. Phil, we gaan iets zoeken om te eten nu en te drinken. En we komen straks weer bij de kijkers terug. Wat ga je me vragen? Als je nog van me houdt. Ik hou van iedereen. Kijk. Ja, schat, ga je gang. Kijkers, en op het Kwaku Festival, het is al vele malen gezegd, kom je iedereen tegen. Het is the place to meet and greet. Hier kom je mensen uit je verleden tegen, uit je jeugd enzovoort. Het Kwaku Festival is echt de plaats om elkaar te ontmoeten. En hier ontmoet ik dan... The woman next door. Kijk. En deze mevrouw timmert ook hard aan de weg. Is met influencers bezig op het internet. Hoe gaat het? Ik ben influencer en wat ik doe online is om onze Surinaamse mensen eigenlijk mee te nemen in alles. In issues die niet besproken worden,
dat ze daarvoor openstaan. En op een hoop issues die in de doofpot gestopt worden, die rakel ik gewoon op. Zodat er gewoon over gesproken kan worden. Ja. Want we moeten wat meer gaan praten. Alleen als we meer praten, kunnen we elkaar beter begrijpen. Ja. Je zal wel tegen het een en ander aanlopen, hè? 100%. Maar daar ben ik me van bewust. Ja. Dus, en dat laat mij koud. Dus daarom boeit het mij niet. Ik wil het bespreekbaar maken. En ik zie dat het steeds meer gaat komen. Want bijvoorbeeld jullie hebben hier ook een roze zondag, hè? Op Kwaku. Toch? Een roze. Dat is een roze zondag ja, op Kwaku. dat heeft allemaal te maken met LHBGT. Ja. Om ervoor te zorgen dat we ze wat meer gaan accepteren. Voor wie ze zijn. Ja. Want ik zie dat er nog heel veel weerstand is onder sowieso. onze groep. Oh. Als ik zie dat ik dingen plaats van een lesbienne of een homo, hoor ik heel veel lelijke geluiden zoals, wacht hier hè. Hey. Wacht die. Daar zie ik heel veel niet leuke geluiden waarbij ik denk, juist die mensen die zoveel weerstand bieden, juist bij die mensen zie je dat kind later komt en zegt papa, ik ben gay of mama, ik ben lesbienne. Dus dan zeg ik tegen die mensen, betre is Safri rustig, want in een sap hoe morgen eruit ziet. En hoe fijn is het als jouw thuishaven, daar waar alles begint, dat ze je accepteren. Dat zijn een van de dingen waar ik mijn hart voor maak. Oké. Maar er zijn ook mooie dingen. Ik zie genoeg mooie dingen, zoals bijvoorbeeld, ik heb het heel vaak ook over relaties. Ik zie mooie relaties ontstaan. Mensen die elkaar ontmoeten, gewoon het leuk hebben met elkaar. Ik hou daarvan. Ja, en ik gun het ze, omdat ik weet dat het heel lastig is om weer je match te vinden. Ja. Tot slot, de magie van Kwaku voor jou. Wat is de magic? Wat is de magie van Kwaku? De magie van Kwaku is hier zijn. En dat je jezelf kunt zijn en vooral dat we elkaars energie kunnen voelen. Want wij Surinamers zijn gezelligheidsmensen. En dat is wat we uitstralen naar elkaar. Dank je. En dat voel ik hier, daarom met ja. Dankjewel. Succes. En u ziet het. Maar de kijkers vragen zich af, hoe heet deze influencer? Online heet ik The Woman Next Door, She Got Her Own Style. Als je goed naar me kijkt, ik heb mijn eigen stijl. Ja. En ik doe alles op mijn eigen manier, op mijn eigen tempo. Fantastisch. Dankjewel. Dankjewel. Goed kijkers, u hoort het. Deze vrouw assertief, duidelijk. Ze weet waar ze voor staat, wat ze wil. En ze gaat er helemaal voor. En u kunt er volgen op het net zoals gezegd. Aboom! Kijkers, hier staan we dan tegenover een van de jeugdige mannen over wie wij het gehad hebben. Die in ieder geval het over moeten nemen van hun voorgangers, van de senioren. Dit is de man die nu verantwoordelijk is voor het wel en wee bij Laspang. Dag heer. Goeiedag. Ja. Heb ik het goed gezegd? U bent nu verantwoordelijk voor het wel en wee in Laspang. Dat klopt. Mijn naam is Vincent Isaias. Ik ben de oudste zoon van Robba. Oudste zoon van Robba. Ja. De man die alom bekend is, die Laspang een gezicht gegeven heeft. En heeft het nu overgedragen aan Vincent en zo. Dat klopt. Ja. En is het te dragen, Vincent? Hoe gaat het? Hoe lukt het? Nou, ik moet eerlijk bekennen, het is 47 jaar ervaring wat mijn vader hierin heeft gestopt. Dus het zijn grote schoenen die ik hier mag aantrekken. Ik ben er super trots op dat ik die kans heb gekregen. Dat doen we samen met ons Laspang-team. Dat zijn allemaal betrouwbare mensen die we gedurende alle jaren hieraan verbonden zijn. Daarmee willen we gewoon echt de Laspang-familie blijven behouden. Dat we een leuk feest kunnen organiseren. En dat iedereen lekker kan komen eten, lekker komen drinken, gezellig met elkaar kunnen vieren. Ja. Maar nogmaals, ik vind het geweldig dat ik die kans heb mogen krijgen. Dus neem me met beide handen en voeten aan. Daarbij. Het is natuurlijk, het vergt heel veel organisatie. Ja. En was het voor jou even schrikken toen je vader je vroeg van jongen, ik moet het overdragen en ik heb jou uitgekozen om het te doen? Ja, zeker. Ja, nogmaals, ik ben blij dat ik die kans heb mogen krijgen.
Het is natuurlijk een organisatie die zo is gegroeid. En ja, wij houden gewoon van onze cultuur. We zijn trots op wie we zijn en wat we kunnen betekenen. Ja. Maar ja, qua organisatie, ja, er liggen altijd weer kansen en ruimte voor verbeteringen. Dus ja, daar heb ik mijn ervaring die ik erin kan stoppen. Gezamenlijk met wat mijn vader heeft opgebouwd. En dat zijn we dus nu allemaal aan het implementeren binnen de organisatie. Wat superleuk. Je bent niet alleen, heb je ook al gezegd. Je hebt een heel team om je heen. Je hebt Romeo en Romeo Junior. Ja. Ik denk dat jullie het zo samen aanpakken. Dieptepunt dit jaar. Wat is je eerste keer? Nou, dat één, maar ik wil nog even erbij zeggen, is dat mijn broertje en mijn zusjes er ook bij betrokken zijn. Oh, wow. Dus het is echt dat we vanaf het gezin hebben besloten van nou, we gaan er echt in helpen. Zodat we een mooie stad kunnen gaan maken. En ik heb daar de leiding daarover. En daar heb ik mijn broertje en zusjes ook ter ondersteuning die daarbij komen helpen. Grote granie voor jou dat je de eer niet naar jezelf trekt. Nee, we doen het met z'n allen. Fantastisch. Ja. Heel goed. En toch wil ik weten, zijn er al dieptepunten? Verwacht je ze? Komen ze niet? Geen dieptepunten, alleen maar hoogtepunten. Wat zijn die hoogtepunten? Nou ja, het is net een week gaande. Dus natuurlijk in het begin als je nieuwe dingen aandraagt en aanbrengt. En zeker als je als nieuwe persoon de rol toebedeeld krijgt. Ja, dat betekent dat je toch tegen dingen aanloopt. Je hebt bepaalde verwachtingen. De mensen hebben ook verwachtingen naar jou toe. Maar desondanks, het is gewoon een hele leuke sfeer. En je ziet nu steeds het gevoel ook terugkomen, de acceptatie dat ik dat mag doen. Want ja, nogmaals, het is een grote schoenen die gevuld moeten worden. En dan moet je wel je mannetje staan. Dus ja, superleuk. Ik vind de uitdaging mooi. Ik ben door mijn vragen heen. Nog één laatste mogen we straks later in het toernooi weer bij je komen om even te fine-tunen over hoe het dan is op dat moment. Dat mag zeker. Dank u wel. Ja, maar vergeet niet langs te komen bij La Spang. Lekkere muziek. Vandaag hebben we Consintie en we hebben Corona Band. Nou, zoals je al ziet, lekkere barbecue, vleesworst. Ja, voor ieder wat wils, maar ik zie u later. Afgesproken. Yes. Dank u wel hoor. Dank je wel. Tot later. Yes. Okay, dag. En dat is dus Vincent, de zoon van Roba, de uitbater van La Spang op het Kwaku Festival. En hij heeft geen woord Chinees erbij gezegd, u heeft hem duidelijk verstaan. We blijven hem volgen met argusogen en we wensen hem natuurlijk heel veel succes toe. Nogmaals, bedankt. Dank je wel. Okay, goed kijkers, dit is dan de barbecue stand. Ik zie dat mijn cameraman mijn aandacht niet meer heeft, nu wel weer. Dit is dan de barbecue stand van La Spang. Straks komen we hier terug bij de barbecue mensen, maar we gaan nu even verder. Goed kijkers, hier zijn we dan weer terug en we staan tegenover weer, zoals altijd, twee bloedmooie vrouwen uit Suriname. En we zijn nieuwsgierig naar ook hun beleving van het Kwaku Festival. Wat brengt ze naar het Kwaku Festival? Dames, goedendag. Ik ben Raap Pengel van Kulturo TV en dat is Dr. Phil. Jullie zijn op het Kwaku Festival de eerste keer? Nee. We zijn vaker geweest. Ja, zeker, zeker. Ja. Wat trekt je naar het Kwaku Festival? Wat trekken jullie? Wat is zo magisch hier? Ja, de mensen, het eten, de sfeer en vooral die van La Spang. Kijk. Helemaal top. Helemaal top, ja. Het is onze vaste plek hier. Ja, zeker. Ik zie dat de mensen hier uit hun bol gaan, uit het dak gaan. Ze dansen totdat ze erbij neervallen. Doen jullie dat ook? Ja, zeker. Dat komt door de gezelligheid van de verschillende muziekoptredens. En Kwaku is verschillende cultuur, verschillende lekkere eten. La Spang altijd de bom, geweldig, top. Super. Ja. En waar komen jullie vandaan? Amsterdam? Nee, ik kom vanuit Limburg. Limburg? Ja. Oh my gosh. Ja, ik heb een zusje. Zwolle. Zwolle? Ja. Uit Kwaku Trangen. Ja, toch? Tuurlijk. Alle jaren, niet dit jaar zo. Het leven moet gevierd worden en het is gezellig. Ja, toch? We moeten genieten van het leven, want we moeten het doen. Als je een boodschap hebt voor de mensen thuis in Suriname, in Amerika, op de Antillen, waar dan ook. De familie Wispe. Kom ik massaal naar Kwaku. Allemaal gezellig naar Kwaku. Gezellig, lekker eten, verschillende cultuur. Dus
maak je gewoon lekker plezier. Ja toch? Lekker eten en dansen. En dansen! Hallo, hip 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 hip. En ik heb gepraat met Marleen. Marleen. Ja. En Glenda. Glenda. Ja, Marleen en Glenda. Ja, Glenda Baldwin Stuger. Stuger getrouwd. Ja. Marleen, Bengel, hè? Maar goed. Nee, Dankjewel, Marleen. Alsjeblieft. Dankjewel, Glenda. Geniet ervan. Zeker, gaan we doen. Mooi zo. Dankjewel. Dank je. Kijkers, dit is de juiste vibe. Dit is de spirit van het Kwaku Festival van La Spang. Wij gaan kijken als we iets te eten kunnen vinden. We komen zo bij u terug. Tot straks. Dag. Kijkers, hier sta ik dan tegenover een van de jonge mannen, getrokken uit de Surinaamse klei, zoals we dat zeggen, die hard aan de weg timmeren, die ervoor zorgen dat er ontspanning, gezelligheid, plezier binnen de Surinaamse gemeenschap in Nederland te vinden is. Niet alleen de Surinaamse gemeenschap, de totale gemeenschap. Dit is Winter, Erik, de man die ervoor zorgt, die verantwoordelijk is voor het organiseren van grote evenementen in Amsterdam, Rotterdam en andere plaatsen. Zoals boottochten bijvoorbeeld. En ik heb begrepen dat hij binnenkort ook zo'n boottocht heeft. Je hebt een boot varen, Winter, goedendag. Hoe is het ermee? Alles gaat lustig naar wens. Nou, wens hè? Jawel, Het ziet er fantastisch uit. Oh, dank je. Welkom. Heb ik de waarheid gesproken Ja, net? tuurlijk. Er gaat een boot van je varen binnenkort. Ja, de boot gaat varen. Zeg maar, laat de boot maar varen op zondag 4 oktober. 4 oktober? Centraal Station. Achter Centraal Station Pier 14. Oké. Dus het wordt weer gezellig. Hoe kom ik op die boot? Wat moet ik doen? Is het gratis? Nee, natuurlijk niet. Natuurlijk niet. Voor mij wel hoor ik Ja, mijn cameraman zeggen. jawel. Maar wat moet ik doen om op die boot te komen? Het is nog geen 4 oktober. Kan ik nu al bij jou een kaartje halen? Ja, je bent de bekende verkoopplaatsen in Amsterdam, bijvoorbeeld Draven, Ricardo, ja, en Baasjes, Mercator. Oké. En natuurlijk ook bij mij. Ja, oké. Wat kost zo'n kaartje eigenlijk? Een kaart kost 50. We mogen het niet zeggen, maar je zei iets van 50? 50 euro. Oh, 50 euro kost zo'n kaartje, dan ben je op de boot? Ben op de boot. En Pier 14 zei je? Pier 14, ja, is achter Centraal Station Amsterdam. En waar varen we naartoe? Naar Suriname? Of, Nee, we varen rond. Zeg maar Zaandam, rond Amsterdam. Oké, leuk. Jawel. Hoe laat vertrekt de boot? De boot, dus de instap is om 3:30. Let op, 3:30. En gegarandeerd staat de boot om 3:30 aan de kade. Oké. Is aangemerkt bij de kade. Ja. En dan vertrekken we om 5:00. De rekening stuur ik later voor deze geweldige bekendmaking. Doe maar. Oké. Dank u wel en heel veel succes, Winter. Als je een oproep moet doen, dan heb je nu de gelegenheid om je oproep te doen. Nou, ik zou zeggen, mensen jullie kunnen komen, geen stress. De boot is om 3:30, nogmaals 3:30 bij de kade. En je keuken is Brassa's Catering. Dank u wel. Dus het wordt gezellig. City. Ja? City. Laat de boot maar varen, anders ga je heel veel missen. Komen jullie allemaal. Bye bye mensen. Geweldig. Fijne dag. Dank je wel. Jij ook hoor. Dank je. Dat is Winter, een van de mannen die dus, zoals eerder gezegd, zorgt voor vertier, voor gezelligheid binnen de Surinaamse gemeenschap in Nederland. We gaan zo meteen, deze mensen zitten op hun eten te wachten. Maar ja, agrinom Chirija is een breed dede, want ze zitten al een tijdje te wachten op het eten. Maar we zien dat 2 heren daar aan het lekker eten zijn. Ik ben een beetje nieuwsgierig. Even kijken, even vragen. Dag heren, neemt u me niet kwalijk. Mag ik u even wat vragen? Natuurlijk hoor ik u zeggen, ik praat niet met volle mond. Dus ik wacht totdat u uitgekoud bent. Is het smakelijk? Ja man. Ja. Wat eet u? Bitawiri moxalesi. Bitawiri moxalesi. En aswiti? Aswiti ja. Nanga visi? Ja, nanga visi. Oh, heerlijk. Ja? Wat kost zo'n portie eigenlijk? 19 euro. Oké. Om en bij de 15 euro. Tussen 15 en 20 euro. Oh, nou, is het de moeite waard? Ja man.
Heb jij ook wat gegeten, meneer? I speak English. I don't You speak speak English? Yeah. Oh, did you eat some of this food? Yeah, it was really good. Was it good? Yeah, it was Yeah? good. I don't really like the peanut sauce very much, Oh, but no, me neither. without the peanut sauce, it's really good though. Right. So yeah, You can do it the next time again? yeah. Okay. The fish is good too. The fish is good too. Yeah, the okay. fish is really Thank good. you. I like the yuca the best though. The Yeah, yuca is all good. right. I don't like the peanut sauce thing. I don't like it either. But the cassava was good. Yeah. You enjoy it? Okay, thank you. Thank you. Yeah, it's all good. All very good. Oh yeah? Yeah, I had some the kip sauté and the cassava, yuca. Yeah, very good, man. Very good. Fantastic. Thank you. You're welcome. Dank u wel. Alsjeblieft. Kijkers, het Kwaku Festival, niet alleen voor bezoekers, maar ook voor zakenlieden, entrepreneurs, jonge zakenmensen die hun weg zoeken en vinden binnen deze gemeenschap. Die hun waar aan de man brengen, die hun dingen verkopen en aanbieden, hun diensten aanbieden binnen deze gemeenschap. We hebben net eentje gesproken en dat was Winter. Nu staan we tegenover een andere mooi boy Dada. Deze is Lange. En Lange die zorgt natuurlijk ook voor gezelligheid onder de mensen. Lange, goedendag. Fabi, hoe gaat het? Het gaat. Mooi zo. Je ziet er altijd prachtig uit, Lange. Welkom. Ja, ik doe mijn best in principe. Ja, Het lukt je goed? Ja, ik zoek het altijd om goed uit te zien. Mooi zo. Dus ja. Mooi zo. Zeg Lange, je bent ook bezig met het organiseren van gezelligheid. Ja, dat klopt. Wat is je jongste gezelligheid? Wat mogen we van je verwachten op korte termijn? Nou, op korte termijn heb ik een bootfeest, een hot zomerboottocht. Die is op 30 augustus en die zal gehouden worden daar achter Centraal Pier 14. Dus in de line-up heb ik Corona Band, Sabaku, Kotiski met Carlos, Aaron en Stoffie. Dus dat wordt weer een gezellige party. Dus voor de mensen die er nog niet over hadden gehoord, bij deze maak ik hier de reclame ook. Namens Lange. Ja. De Gentleman Party Service, dat is mijn organisatienaam. Oh, Gentleman Party Service. Yes. Oké, nice. Is het gratis? Nee, het is niet gratis. Ja. Alles is tegenwoordig duur, dus je kan niets meer gratis doen. Nee. Laten we zeggen, de intree is in principe €50. Bij alle boottochten, weet je, wordt er standaard intree berekend van €50, omdat de boot zelf duur is. De bandjes die op de boot moeten spelen, die zijn ook vreselijk duur. Ja. Dus je moet het toch gaan combineren om toch wat eruit te halen om wat te verdienen. Is het lastig om zoiets te organiseren, Lange? Nou, het is niet lastig. Je moet alles goed voorbereiden, weet je. Ik ben al vanaf vorig jaar hiermee bezig. En ja, het lukt me aardig, weet je, want de kaartverkoop gaat ook heel hard. Dus voor de mensen die nog geen kaart hebben voor de hot zomerboot, toch, koop je kaart snel, want aan de poort kan je helaas geen kaart kopen. Dus alles is bij de voorverkooppunten. Oké. Nou, dankjewel. Lange succes. Dankjewel. En we sturen de rekening wel naar je toe. Ja, zeker weten. Oké, dankjewel. Succes hoor. Dankjewel. Oké. Dat was dus Lange, weer een jonge ondernemer die hard aan de weg timmert om ervoor te zorgen dat u ontstresst. Dat u niet zit met stress, dat u uit kunt gaan, elkaar kunt ontmoeten, kunt lachen, chansen, dansen, plezier maken, eten en drinken in Amsterdam, in Nederland. Wij gaan zo meteen de grote tent in van La Spang en daar gaan wij u getuige van laten zijn van wat er dan gebeurt op zo'n zondagmiddag in La Spang op het Kwaku Festival. Naast mijn cameraman Dr. Phil zit een bekende van La Spang, dat is Erik. En die zit voor een enorme bord. Oh, die heeft hij al leeg. Nogmaals, wat zei je? Het is zo lekker dat ik het heel snel moet opeten voordat je naar me toe komt. Anders zou jij de helft opeten. Oh mijn gunst. Hij is bang voor mijn voor mijn eetdrift. Hij zegt hij moest het snel opmaken voordat ik bij hem kwam om de helft ervan. Heeft het gesmaakt? Het heeft altijd gesmaakt. Alleen bij La Spang kan je dat vinden. Hè? Ja, hè? En wat heb je gegeten? Ik heb een lekkere bruine bonen gegeten. Bruine bonen met kip? Met kip en kippenpoot en kippennek. Heerlijk. Heerlijk. Alsjeblieft. Dankjewel hoor, Erik. Nee, Jerry hè? Jerry, dankjewel. Ja. Een soort van tillo, gebakken vis met gebakken cassave. Oké. En wat sausjes eruit. En niks te klagen? Geen bijsmaak? Geen in de verte rare dingen? Weet je, ik woon helemaal in een dorp.
Oké. Dus als dan een waka, weet je. Na lange tijd, niet wang. Visie sa waka. Een waka. Het is toch een waka, geweldig, fantastisch. Bent u vaak op Kwaku? Ik probeer er elk jaar bij te zijn. U probeert er elk jaar bij te zijn. Wat is tot slot die magie? Sanatori voor Kwaku, sa hari konja, die magie van Kwaku. Die saamhorigheid van onze mensen onderling, mensen die je 1000 jaar niet hebt gezien. Je bedenkt aan dit. Maar je komt niet ninja. Die gezelligheid, het feit dat we van dansen houden, we houden van eten, dat is ons ding. Dat haalt niemand van ons weg. Dank u wel. Dank u wel. En u bent mevrouw? Sherida. Sherida, dank u wel mevrouw Sherida. Eet u smakelijk, sorry dat ik u heb gestoord. En u bent mevrouw? Cheryl. Ik heb Cheryl, ja. Mevrouw Cheryl, u heeft uw bord dicht gedaan zodat ik niet vraag. Maar ik ga niet vragen, eet u straks verder smakelijk. Ja, dank u wel. Okay. Kijkers, mevrouw Sherida en mevrouw Cheryl, twee zussen van elkaar, die ook hier genieten van wat er hier allemaal. Mooie mensen zijn nooit bang voor een camera. Daar komen ze naar voren, want ze zijn mooi, zoals mevrouw Cheryl en mevrouw Sherida. Dank u wel. We komen straks misschien weer bij u terug. Voor nu bedankt en tot dadelijk, tot straks. Wij gaan ook iets te eten zoeken hier bij die lekkere tent. Kijk, smullen van die visie sa e waka aneswing e waka. Tot straks. Dag. Dekyu krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. www.kulturu.com for the generation then.